And I'm right on the Waterloo, finally facing my Waterloo. Whoa, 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 Waterloo, finally facing my Waterloo. Ja, Napoleon kende die tekst natuurlijk. Dat vond hij niet prettig. Nederland wilde ook meedoen, Le Pays-Bas. Even kijken, hoe was dat toen, 1810... opkomst van de middenstand. In Nederland had toen nog geen volkslied. Wat had je in Nederland? Of zoals Maxima het wil hebben. Kraaienhof gespeeld. En Nederland is een heel muzikaal land, dames. En als ik aan Nederland denk, dan hoor ik muziek. Ziet de koningin. Ik zal eens een typisch Nederlands liedje. Want als we in het buitenland zijn, dan zing ik altijd dit liedje. Dat heeft mijn grootvader ooit gezongen. Toen ik heel klein was. Typisch Nederlands liedje. Zo van. Sap, sap, sieping. Wanneer ben je nou rieping? Toekom, meitie. Als de veugels eieren leggen, leggen ze dan geen eieren. En maar doppen. Gooit de olde wieven vlak voor de koppen. Koppen bloeien. Bloei, bloei, varken. Ritamina marken. Ritamina ossenziel. Ossenziel staat in de brand. Weer het dat te donen. Sap, sap, sieping. Wanneer ben je nou rieping? Toekom, meitie. Als de veugels eieren leggen, leggen ze dan geen eieren. En maar doppen, gooit de olde wieven vlak voor de koppen. Koppen bloeien, bloei, bloei, varken. Ritamine marken, ritamine ossenziel. Ossenziel zit in de brand, weer het dat te donen. Sap, sap, sip, is gisteren 11:30 geworden. Toen kom meitie, als de veugels... Oh. Oh. Het gaat. Oké, dit was Nederland. We hebben nu Frankrijk gehad, Liechtenstein, Nederland. We krijgen nu Griekenland. Le Grec. Onder leiding van generaal Leonidas. Van de slag bij Kwata. Hoe gaat Griekenland? Le Grec. Hm? Hoppa. Hoppa is Grieks. Hoppa. Hoppa. Le Grec. Ja, daar zegt u niks mee, dames en heren, dat u met zoveel zingt. Hoppa, hoppa! Guus, kom naar huis, want de koeien staan op springen. De varkens moet gaan molken en het hooi moet van het laan. Hoppa! Schrieks, boer zoekt Griek. Paysan cherche Griek. Nee, maar de Grieken liepen zo... Als je niet zonder applaus kan, kan je het forceren. Dat zijn niet de beste grappen, maar het vult, hè. Nee, maar de Grieken marcheerden zo zijdelings. Zo, dwars door die Franse flanken heen. Napoleon denkt, merde, shit, scheisse poep. Gaat niet zoals hij wil. Nu krijgen we Spanje. L'Espagnol, onder leiding van generaal Iglesias. Zing eens mee. Lekker hard. Giorgio, te quiero corazón para sol. Yo te quiero para sol. Que costa una para sol. Que costa una para sol, por favor. Per amor bolero. Is oorspronkelijk voor Bo Derek geschreven. De Bo Dero. Yo te quiero la Bolivia, que costa una ola. Hemingway, Rio, Jacafa, dos. Hemingway, Guantanamo, mira tres. Hemingway, da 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 da. Hemingway, da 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 da
Merci bien. Ja, het ziet er heel Frans uit. Ik bedoel, het ziet er Chinees uit. Ze spreken Frans. Maar onze celliste Carmelita is Spaans. Toca el español. Normalmente español. Toca la música de español. De Santiago de Compostela. De componista de Santiago de Compostela. De barbiera de Santiago de Compostela. De concerto de Aranjuez. De Jerez de la Frontera. De Bodega. Rodrigo, de componista de Valencia. De toca la música de Albeniz. Granados, de Valdispea, toca los problemas de madre de Fiagra, pero Fiagra propio de fin. No Fiagra, porque es nieuw, dat schiet ik zelf ook in de lach. Toca la música de normale de Islas Canarias, Fuerteventura, Lanzarote, Transavia. Porque hay problemas de die catechismos. Zij vertelt mij zojuist, dames en heren, dat zij... Ze is op zoek naar haar vader. Altijd in de maand december is haar vader ineens vertrokken. Paard weg, boot weg. Maar ze komt ook niet uit Madrid. Het habitación is Valencia, zie? Valencia, Valencia. Ze kan de V niet zo goed uitspreken. Kent u het liedje Valencia? Kent u het liedje Valencia, dames en heren? Valencia! Niks meer aan doen, niks meer aan doen. Hou vast. Freeze. Tocamos Valencia? Valencia. Dos tapas vooraf. Un tapa con jamón y un tapa con queso. ¿Sí? ¿Por qué? Listo. Valencia. Carmelita de Zikvas Diaz. Speelt fantastisch op zo'n cello. Het is een mooi instrument. Het is hartstikke duur. Je moet er ontzettend voorzichtig mee zijn. Ja. Ze zijn zo kapot. Dan moet je niet meer smijten met die dingen. Maar dit is een hele oude. Dit is een antiquarius. Dit is een Australische cello, dames en heren. Hij komt gewoon terug als je hem weggooit. Australisch, hè? Dat kan je zien. En daar spelen ze er ook anders op. Op zo'n cello. Ja, dat zijn niet de beste grappen, maar oké. Maar het is een instrument wat zingt. Een cello zingt. Het is echt van...
veel zangers, Andrea Bocelli bijvoorbeeld, is ooit begonnen op cello. En dan kwam hij op in Milaan in de Scala met dat prachtige instrument, zo echt verschitterend. Ik vind het pijnlijk. Ik vind het pijnlijk. Het is zo'n duur instrument, maar één grapje. Ik vind het pijnlijk. Maar wat zullen we doen? Tocamos música española. Visite. De menuetten van Boccherini. Dat is interessant. Luigi Boccherini heeft in Madrid gewoond. Kent u het menuet? Ja, da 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 ja, da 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 da. Niks meer aan doen, dames en heren. Niks meer aan doen. Hou vast. Notas. Menuet de Boccherini, notas. Zijn noten, notenbalk. Ik weet niet wat dat in Spaans is, balk. Ja, ja, de balk. Vind je leuk? Notas, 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 notas. Wat een notas, hè? Moet je notas. Notas, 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 notas. Blanco. Hoe kan dat nou? Een fotocopia. Het is muy expensivo. Fotocopia. Dan maak je maken naar de fotocopia. Una copia. Oeps. Check paper. Dos copias. De notas, notas, notas. Best staat dan best. Dan moet je ook een best spelen, niet een vest, omdat je uit Barcelona komt. Of hoe heet het dan? Valencia. Barcelona. Dos tapas. Ja, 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 ja. Zo begint het. Oh, maar dan vindt u dit ook leuk dan. Hoi, dat was 25 jaar geleden. Hoi. Ja. Dat kan wel iets harder, dames en heren. Dat kan... Ik heb een neef die is een nicht, die komt gelopen uit Maastricht met carnaval. Dan zit hij uren bij de buren. Heeft twee gaatjes in zijn oren laten boren met een boor. Hij was geboren zonder gaatjes in zijn oren. Dat is een klein liedje tussendoor. Dat vind je niet erg, hè? Dat is nog maar een Huntelaar. Huntelaar. Cucadores. Huntelaar. Moet je expensief, hoor. Oké, bij Boccherini. Una, dos. Ja, daar had u maar niet voor moeten zingen, dames en heren. Zij hoort, zij neemt dat over, hè. Den Haag, oh Den Haag, denkt ze. Toch aan de notas falsas. Valse notas, zie je. Da. Best, en niet vet, jij speelt vet. Het is ook Boccherini, het is niet Fokkerini. Don't fuck with Boccherini. Doorstappen. Una, dos. Por favor, por favor, por favor. ¿Problemas con las notas? ¿Problemas con dislexión? Sí. Es dyslexisch. Ze ziet het anders dan ik het zie. I follow you. Dat is ook een dyslexion, no problem. Ik speel gewoon wat zij denkt dat er staat. Gewoon op mijn gehoor gaat het dan. Una, dos.